0-0 in Manchester. Dat is ook eigenlijk van het weg. Mbappé, scherpe paas. Neymar. Mahrez, De Bruyne, haalt hij dat? Marquinhos, net op tijd. En Wisselbakker. Schakelt dus Guardiola City. O3 ziet daar. Mahrez wegspelen. Dat doet Walker dus niet. Gundogan is een overtreding. Maar hij wil nog wel, denk ik, 10 miljoen verdienen. Prachtige techniek. Prachtige schijnbewegingen. En kort. Neymar tussendoor. En nu kan hij schieten. Een duik naar voren. Di Maria. Di Maria. Het is Marquinhos. De kapitein exemplaar. Kopt hem bij de eerste paal erin. En iedereen is nog bezig met die koppeltjes die elkaar het leven zuur maken. Brie legt daar de strijd 2 keer voor stil. En dan komt die corner en staan ze niet goed op. Mahrez bij het spel. Goeie bal. Jij al zei met Di Maria op rechts. Rodri kan hem niet kwijt. Er is een overtreding met gehaakt. Stones kan er net bij. Dit is mis. Nog een keer. Dichtbij. Florenzi. Corner. Seizoen in de Champions League. Di Maria die gaat er bijna. Minuut 28. Di Maria meldt zich. En bijna 2-0. Van Paris Saint-Germain. Dan komen ze niet over de middellijn. Schop van Wisselbakker. Mbappé. Dat is geel. Ruben Diaz. Nick. Daar vraagt Manchester City om. Volgende overtreding. Waar is De Bruyne? Foden. Geeft hem aan Mahrez. En daar is het misschien wel gevaarlijk spel, of niet? Van Di Maria. Maar laat die bal lopen. Wisselbakker. Aannemen. 2 man is die kwijt in de regen in Parijs. En daar. Hard. Lopen. Nu in de 16. Daar zijn ze nog niet geweest bijna. Wisselbakker. Arm in arm. Foden laat Neymar gaan. Neymar gaat weer liggen. Heeft last van Florenzi en Neymar. Wordt daar gevloerd. Het is toch niet waar dat niemand dit ziet? Vrij duidelijk, of niet? Hier komt het goed uit voor Bernardo Silva. En dan Foden. Een cadeau. Een cadeau. Zidane. Avantage. Paris zijn opsluiten. Mahrez. Bernardo Silva. De Bruyne. Cancelo gaat liggen. Willem. Steeds nu sinds het begin van de tweede. Gundogan dacht dat die bal makkelijk kon pakken. En weer fopt die Florenzi. Bruyne. Oh, wat een kans. Verratti voor de bal. Elon. En daar gaat Neymar. En bijna bij Foden. Oh, De Bruyne, dat kan hij ook.
Even was er de verrassing en die is er nog steeds als die bal voorkomt van Walker. Met 2 man in het doelgebied. Sinko. De Bruyne, ja, die kan erin en die zit erin. Als voorzet bedoeld. Maar Keylor Navas afgeleid door al die mensen, die rennende mensen voor hem. Mist die bal. Ja, dit valt de keeper te verwijten. In de Champions League was positioneel staan. Dit is wel een overtreding. We hebben een muurligger. En het is Mahrez die hem er in de linkerhoek inschiet. Hoe kan dat met een krokodilo achter de muur? Manchester City op 2 in Parijs. Ja, misschien had je dat kruisje moeten slaan.